Ik ben Mita, Wainos, Ista, met Q, huiskas, leve bida, ete kuminda. En familie, mi familia, een vriend toen amigu, spreek op papia. Fok puur blow op Ariba, kleur colo, liefde amor. Ik spreek papiaments, Mita, papiamentu. Klein eiland, Isla Chiqui. Veel vin kopi pentu, Bonaire heeft veel flamingos. Bonaire tinopi flamingo. Curaçao heeft veel leganan, Corso tinopi Juana.